vind het vooral heel leuk dat het zo groot is opgezet. Toch wel weer ontroerend om te zien. Dat je dat op deze wijze kan organiseren, ja, mijn petje af. Veel succes en veel plezier tijdens de Helio Olympics 2012. Ja, ik vond het echt geweldig. Vooral dat ik die vlammen mocht dragen. Het was echt heel mooi. En ik mocht verrassend lang blijven staan op het podium naast prinses Margriet. Hartstikke leuk. Welke sport vind je zelf het leukst? Ja, rolstoeltennis en basketbal vind ik ook leuk. Kickbox. En wat is jullie droom? Om voetballer te zijn. Ik word er ook enthousiast van om te zien hoeveel mensen ervoor over hebben. Wat ze opzij kunnen zetten, hoe ze kunnen focussen om een doel te bereiken. En dan wat het voor de rest met ze doet. Ze worden er vrolijker van en gedrevener. En ik ook. Sport is niet zomaar iets, zeker voor mensen met een handicap of die door een ongeluk een handicap hebben gekregen. Kan sport iets betekenen in hun revalidatie? Dus ja, ik ben daar een groot voorstander en ambassadeur van. Nou ja, met zo'n kick-off krijg je de aandacht. En daarmee krijgt het evenement dus ook vervolgens aandacht. En ook de gehandicapte sport en dat heeft het ook nodig. Ik bedoel, voor iedereen met een beperking is sporten belangrijk, maar zeker voor gehandicapten waar ook nog veel geld, waar veel personele ondersteuning van nodig is. Dus aandacht is gewoon altijd goed en dat krijgt het op deze manier.